Dag student, ik heb vandaag een fantastische oefening voor jou. We gaan namelijk luisteren. En luisteren is de allerbeste oefening die jij kunt doen voor jouw Nederlands. Dus stil nu en luister naar mij. Luisteren is super belangrijk. Als jij veel Nederlands luistert, wordt jouw luisteren beter, ja, maar ook jouw spreken en jouw grammatica en jouw woordenschat. Jouw hele Nederlands wordt beter van luisteren. Daarom zijn luistervideo's als deze zo belangrijk. En luister de video niet 1 keer, maar 2, 3, 8 keer met ondertiteling, zonder ondertiteling, met Nederlandse ondertiteling, met ondertiteling in jouw eigen taal, tot alles heel logisch klinkt voor jou. Als jij meer wilt luisteren, als jij jouw Nederlands wil verbeteren, dus moet jij ook luisteren naar mijn podcast op Spotify. De ene week voor A2, de andere week voor B1 of op Patreon, waar jij mij kunt steunen. Elke week voor elk niveau met de tekst, oefeningen en een moeilijke woordenlijst. En mijn dank. Mijn dank is groot als jij mij al steunt. Maar goed, luisteren dus. Luister naar mij. Ik vertel iets. En natuurlijk schrijf alle nieuwe woorden op. Kijk wat ze betekenen. Probeer zelf een paar zinnen te schrijven met deze nieuwe woorden. En wat ook goed is, probeer na mijn verhaal, dit verhaal, terug te vertellen in jouw eigen woorden. Aan iemand anders of op papier. Of misschien wil jij een paar zinnen schrijven in de reacties. Dan kan ik het voor jou checken. Want ik heb verder niets te doen. Wat heb jij deze week gedaan? Ik heb gehangen met mijn vrienden. Ja, 2 vrienden waren hier in Nederland vanuit Japan. Zij zijn overgekomen uit Japan met het vliegtuig, met de KLM. Helaas, want op het vliegveld van Tokio werd ze verteld door een medewerker dat de KLM een zieke medewerker had, een zieke stewardess, en dat 30 passagiers niet mee konden met het vliegtuig, omdat ze niet genoeg medewerkers hadden. Mijn vrienden kregen uiteindelijk een andere vlucht, niet direct naar Amsterdam, maar via Wenen. En daar hadden zij een overstaptijd van 20 minuten. 20 minuten, is dat genoeg? Nee, dat is niet genoeg om over te stappen op een andere vlucht. Ze hebben in Wenen dus hun volgende vlucht gemist. Gelukkig was er een vlucht naar Amsterdam die 2 uur later ging. Die hebben ze wel gehaald. Ik kon ze van het vliegveld ophalen, maar helaas was de KLM deze keer hun bagage vergeten. Die stond nog in Wenen. Dus geen bagage op de band. Zij kregen een formulier mee, omdat hun bagage kwijt was. En ze zijn met mij naar hun hotel gegaan. Daar hebben ze ingecheckt en hebben zij een dutje gedaan, terwijl ik terugging naar Schiphol om hun koffers op te halen, want die waren inmiddels gevonden in Wenen en meegestuurd met weer een volgende vlucht naar Amsterdam. Volgens de KLM kon ik met het formulier en mijn paspoort de koffers van mijn vrienden ophalen, maar de KLM zegt wel meer. Dit klopte niet. Alleen de eigenaren van de koffers mogen de koffers ophalen, dus moesten mijn vrienden weer uit hun hotel naar Schiphol gaan om hun koffers op te halen. Was dat een goede start van hun vakantie? Nee, ook niet, omdat zij door al deze problemen Koningsdag gemist hadden. Zij wilden graag filmen tijdens Koningsdag, want het zijn YouTubers. ダンスってわかる？ダンス。ダンス踊り？違う、ダンスじゃねえよ。 Ja, wie is tegenwoordig geen YouTuber? Maar dat kon dus niet. Wat konden we nog wel doen? We konden de volgende dag een auto huren en naar Valkenburg rijden. Wat is er in Valkenburg? Mooie natuur en oude gebouwen. Er staat bijvoorbeeld een kasteel. Ik had
een nachtje geboekt bij dit kasteel Schaloen. We bleven niet in het kasteel zelf slapen, maar in een vakantiehuisje bij het kasteel. Nu schijnt het normaal te zijn dat als jij een vakantiehuisje huurt, in Limburg tenminste, dat je dan je eigen beddengoed meeneemt, je eigen hoeslaken, je eigen overtrek en je eigen kussensloop. Dat hadden wij niet, want ik kijk nooit in de berichten die ik krijg van het hotel. Dat moet ik misschien in de toekomst wel doen. Handdoeken waren er ook niet, dus dat moesten wij allemaal huren. De volgende ochtend bleek dat er ook geen shampoo was en geen douchegel. Volgens de eigenaar was het normaal dat jij, als jij in Nederland naar een vakantiehuisje gaat, je dit allemaal zelf meeneemt. Maar ik ga niet naar vakantiehuisjes, dus als dat niet op de website staat, dan weet ik het ook niet. Gelukkig mochten wij zijn shampoo lenen. We konden niet in het kasteel, maar dat was geen probleem. Wij wilden vooral van de omgeving genieten. Je kunt rond Valkenburg goed wandelen en dat hebben wij gedaan. Bij het kasteel wilden mijn vrienden natuurlijk filmen en in hun filmpje wilden ze bespreken wat ze verraste aan Nederland voor mensen die komen uit Japan. Ja, een van mijn vrienden ziet er niet erg Japans uit. Hij is Amerikaan, maar hij woont al 15 jaar in Japan. En hij doet stand-up comedy in het Japans, dus ik kan hem wel een beetje Japans noemen. Wat verraste mijn vrienden in Nederland? Ten eerste dat wij veel prullenbakken op straat hebben. Die heb je in Japan niet. In Japan nemen mensen alles mee naar huis en gooien het daar weg. Er zijn niet zoveel prullenbakken, omdat er, net als in Turkije, net als in Istanbul, ooit terrorisme was waar bommen in de prullenbakken werden gedaan en daarom zijn veel prullenbakken weggehaald. Nog iets dat mijn vrienden verraste, is dat wij overal pinnen. Ja, wij gebruiken bijna geen contant geld en in Japan is het nog wel normaal om veel contant geld te gebruiken. Aan het einde van hun reis hadden mijn vrienden dus nog veel euro's in contant geld over, omdat ze heel veel gepind hadden op het vliegveld. Nog iets dat ze verraste was hoe makkelijk het is om met Nederlanders te praten. Zij filmen zelf natuurlijk vaak filmpjes in Japan, maar dan duurt het 4 keer zo lang om mensen te interviewen op straat, omdat mensen vaak zeggen: nee, ik wil niet voor de camera praten. In Nederland heeft niemand nee gezegd tegen ze. Daar waren ze heel blij mee, want zo konden ze snel hun werk doen. We hebben natuurlijk ook in Amsterdam rondgekeken op verschillende plekken als de Albert Kuipmarkt, de Westermarkt en de Dappermarkt. Vooral op markten eigenlijk. Maar op hun laatste avond had ik iets speciaals voor ze, want ik ben met ze naar een echte Japanse bar geweest hier in Amstelveen, genaamd Nagomi. Dat was heel grappig voor ze om Japans te kunnen spreken en eten hier in Nederland. In de bar hebben ze de eigenaresse geïnterviewd. Ze hebben gefilmd hoe ze aten en bespraken dit in het Japans, met mij ook. En wat merkte ik? Ik kon alles begrijpen en ik kon makkelijk meepraten. 実はお父様は盆栽やってる。何の話やねん。 Hoe kan dit? Mijn vrienden zeiden: jouw Japans is beter dan 8 jaar geleden toen jij in Japan woonde. Heb ik heel hard gestudeerd? Nee, ja. Ik heb heel veel Japans geluisterd. Luisteren, luisteren, luisteren. Dat is de les van vandaag. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te abonneren alsjeblieft, te liken. Dat helpt mij. Laat een reactie achter. Ik maak volgende week weer een nieuwe video. Tot dan. Doei!